Jullie worden straks opgesloten in het Serious Request House. Vandaag, of in ieder geval het thema is laat ze niet stikken. Ik vind het fantastisch dat jullie als DJ's de komende 24 uur non-stop plaatjes gaan draaien als DJ. Nou, dat is echt fantastisch. Het is natuurlijk ook voor een heel goed doel. Het is voor de longinfecties. En ik heb me ook bij laten praten dat er jaarlijks 900.000 mensen, kinderen aan sterven. Dus dat betreft is het onder de 5 jaar zelfs. Dus het is heel belangrijk om daar aandacht voor te vragen. En ik vind het fantastisch dat jullie door middel van dit daar aandacht aan vragen. En dat mensen ook kunnen doneren. En daardoor ook een plaatje kunnen aanvragen. Dus door de donatie krijgen ze ook wat terug. Een stukje muziek vanuit jullie kant. Dus dat is super. Daar wil ik jullie alvast heel hartelijk voor bedanken. Dat jullie al het voorbereidende werk al gedaan hebben. En straks daar opgesloten worden. Ik wens jullie heel veel succes. En ik hoop dat ook iedereen hier die aanwezig is, alle leerlingen, ook doneren. En dat die ook een plaatje gaan aanvragen. Dus heel veel succes. Geef ze nog weer even een David applaus. Nou horen ze het nog uitstekend. Als jullie ze zien in het glazenhuis, geef ze een David applaus. Daar komen ze in het glazenhuis. Ja! Succes jongens! Hallo! Hallo Zweetcollege! Allemaal, jongens en meisjes. Kunnen jullie me goed verstaan? Iets dichterbij, oh ja, dat scheelt ja. Ik vind het echt een bijzonder voorrecht hier weer te staan, want het is weer Serious Request op het Swin. En ik vind het super leuk dat er zoveel mensen weer zijn. Ik kwam hier net aanlopen en zag allemaal mensen die kant uitgaan. Ik denk, oh nee hè, ze gaat ook niet allemaal weg. Maar nee hoor, jullie zijn weer terug en jullie zijn allemaal hier. Ik heb gehoord dat er heel veel georganiseerd is. Een heel langdurig volleybaltoernooi, wat weer veel geld opgeleverd heeft. Ik zag daar wafels en oliebollen. Ik wil eigenlijk vooral een applaus voor jullie zelf vragen, want jullie hebben dit allemaal door jullie eigen inspanningen mogelijk gemaakt. En inderdaad, de directeur zei het al, ik werk altijd graag met jongeren. Ze kletsen me altijd door mijn verhaal heen, maar ze bedoelen het altijd goed. Dus ik zou willen vragen, een groot applaus voor jullie zelf. En
En voor zometeen, als het allemaal achter de rug is, ook een fijne vakantie, let goed op. En zeker met vuurwerk, hè jongens en meisjes. Voorzichtig met vuurwerk, hè. Dan ga ik nu het woord weer geven aan de directeur. Dank u wel. Overal hebben leerlingen en allerlei mensen zich enorm ingezet en ik zou graag een daverend applaus voor diegenen die ik dan niet genoemd heb, maar buiten jou zijn. Bedankt. Burgemeester, zullen wij die kant uit gaan lopen? Nou, het gaat inderdaad gebeuren op film gezet. Dus hier even en dan is dat inderdaad. En dan gaan we eens kijken of ze er nog zijn. Geef ze een daverend applaus. Onze lieve Gijs, Martijn en Robin. Hoe was het zo met elkaar? Leuk, vooral leuk. Geen ruzie gehad? Vooral echt heel veel plezier gemaakt en we hebben het echt heel leuk van. Dus. Wow, nou wordt het spannend. En dames en heren, er zijn natuurlijk nog bedragen die binnenkomen, dus dit bedrag is nog niet definitief. Dus de stand van zaken nu. Een 6 en een 1. 16.000. Wow. 700. Geweldig. Fantastisch mannen en vrouwen. Super. Meneer van het Rode Kruis. Dag meneer Zwaanburg, we mogen Cor zeggen, want zo kennen we elkaar. Ik mag u namens het Zwin College de opbrengst van Zwin Request 2016 overhandigen. Het is de stand op dit moment, dus het wordt nog ietsjes meer. Maar het lijkt mij een fantastisch bedrag. €16.716,74. Jongens, nogmaals applaus en we geven het graag morgen in Breda aan Serious Request. Het is een fantastisch resultaat. Het is zelfs meer dan de laatste keer, zoals het er nu uitziet. Jullie hebben allemaal hartstikke hard gewerkt. Namens het Rode Kruis hartstikke bedankt. Dankjewel. Dankjewel allemaal. En ik wens iedereen een hele goede vakantie. Rust lekker uit, want de meesten zullen moe zijn. En kom gezond weer terug in 2017. In 9 januari, want dan beginnen we inderdaad wat weer. Jongens, nogmaals bedankt voor deze fantastische editie van Zwin Request 2016.